Als er één Fries is die een hele kloft echte volgelingen kregen had, is het Menno Simons. Een lietse miljoen doopsgezinde christenen over de hele wereld beschouw je hem als de grondlegger van het kerken. Doopsgezinden nemen haar dan ik wel Mennonieten of Menisten. Menno Simons uit Wietmassum wie een van de leiders van een nieuwe stroming in het christendom. Meesten die geloven dat je als volwassene nog een keer doop worden moest. En die term wel wederdopers of verdopers neemt worden. Hij kreeg daarom flink onder stok met de leiders van die tijd. De tweede helft van zijn leven moest er dan een zwalkje bestaan leiden. Door Friesland, Greensland en Noord-Duitsland. Maar zijn onhing groeide stevig terug en zo werd Menno Simons een van de voornaamste kerkenhervormers uit de Schiereiland. Karel V is koning van de Nederlanden, onderdeel van het Heilige Roomse Rijk. En hij had houden en keren om het land rustig te houden. Er is verzetje in het nijgezag. En er zijn nog altijd twisten tussen de haarlingen onder elkaar. Over wat de beste stadhouder van Friesland wijzen kan. Maar boven dat is er een grote strijd uitbrutsen binnen de kerken. On die tijd wie de christelijke kerken een hechte eenheid. Maar de paus aan het roer. Het gezag van de kerken dat roem liek op met de macht van de koningen in het Heilige Roomse Rijk. De koningen beschouwen haar zelfs als rechtstreekse aangezanten van God, maar de heilige taak het volk bij de christelijke les te houden. Dat vind ik Karel V. Hij is dan ook net gelukkig met die Maarten Luther, die op 31 oktober 1500 onder door van de kerken in Wittenberg een brief spiekert met 95 stellingen erop. Onklachten zijn de katholieke kerken. In een paar jaar tijd krijgen Luther en zijn Zwitserse collega's Zwingli en Calvijn bulten meestanders. De reformatie is losbrutsen. De eenheid binnen de kerken wordt serieus bedriegen. En Karel V gaat de strijd om met deze ketters. Er komt een echte vervolging op gang met een soort geweld en wreedheid. In Friesland is het stadhouder Schenk van Tautenburg die het op die ketters jaagt. Ze worden berucht en bedarje gauwers op het scafot of op bronsteen. In 1532 krijgt Wietmassum een nieuwe pastoor, Menno Simons. Hij kent het waar goed, want hij is erop gegroeid. Menno Simons is katholiek, maar hij staat gewoon onder de indruk van de reformatie van Luther, Calvijn en vooral van de nog wat radicalere Zwingli. Zwinglische meesten nemen haar werdopers. Ze laten haar op volwassen leeftijd werdopen. 3 jaar na zijn aanstelling als pastoor liet ik Menno Simons hem werdopen. Zo stadig gewoon wordt het roenem in Europa oorlog tussen de ketters en het gezag. Ook in Friesland. Het oude klooster bij Balzert bij de links wordt ongevallen terug werdopers en bezet houden. Stadhouder Schenk van Tautenburg griep in. Liet de bezetters gevangen nemen. En slimmer nog, liet de meesten van haar ombrengen. Zo werd ik Petrus, de broer van Menno Simons, vermoord. Menno werd nou de voorman van een pacifistische stroming van werdopers. Meesten die geen geweld broeken, maar vreedzame verhoringsbollen. Hij houdt zijn werk als pastoor op en verliet Wietmassum. Maar zwalkje door Noord-Nederland en Duitsland bloeit er preekje en mooistandersammeling. En zij krijgt er een soort volgers. Daarmee wordt er hield niet meer het mikpunt voor de ketterjagers. Dus die het zelfs een prijs van 2000 goenen op zijn hol. Een smak hield in die tijd. Menno Simons maar hield het vaker onderdoeken. In 1561, 25 jaar nadat er Wietmassum verlitten had, stiet Menno Simons in Wüstenvelde, Duitsland. In eerste instantie groeit zijn beweging het verder. In 1600 telt Friesland meer Menisten als Calvinisten. Dat zijn aanhangers van Calvijn. Maar in de jaren daarna krijgen de Calvinisten weer de oorlog. In sommige landen in de wereld wijden nou nog heel dit meisje die het haar Menist of Mennoniet nemen. Vooral in Noord-Amerika is het tal Menisten groot. Menisten staan er bekend om haar traditionele wijze van leven. De binnengroepen Menisten die het nou nog hield dit maar hinder en wijnborkje.
Omdat ze vinden dat dat de enige manier is om met de schepping van God om te gaan.